Sinterklaas is weer in het land en dat moeten we gaan vieren. Hiep hiep hoera! Het is weer december, de Sint komt eraan. Pepernoot, tai tai, chocola. 3 dingen die op mijn Vond u het een beetje leuk vandaag? Ja, het was geweldig, hè? Je hebt gezien hoe enthousiast al die kindjes allemaal meededen. Ik heb er echt van genoten. Heeft u zelf ook meegedanst? Nee, ik heb niet meegedanst, want ik heb natuurlijk al een hele reis achter de rug. Hè? Dus Sinterklaas was blij dat hij even op de stoel kon zitten. Hè? En heeft u veel vragen gehad? Ja, heel veel vragen. Maar ja, het zijn elk jaar dezelfde vragen. Hè? pepernoot, tai tai, chocola. Sint kom snel of ik word gek. Sint kom snel, ik heb zo'n trek in. Als u zeg maar een kind was, wat zou u dan in uw schoen doen? Nou, een briefje en dan misschien wel de vraag om een mooie bouwdoos van Lego of zo. En wat van Lego? Technisch Lego. En wat van technisch Lego? Oh, je hebt een heleboel soorten. Hè? Je hebt treinen en je hebt boten en je hebt nou, van alles. Met de computer, dat kan van heel veel. Hè? Wie vindt u de liefste Piet? De liefste Piet. Ja, dat is een gevaarlijke uitspraak. Hè? Want als ik zeg van dat is die, dat ga ik niet zeggen. Want dan voelt een ander zich van dat vinden ze niet leuk. Hè? Ze zijn allemaal lief. En vindt u zelf eigenlijk de kleuren wel bij u passen? De kleur bij mij passen? Ja, rood. Houdt u liever groen? Nee, rood. Rood past het beste bij mij. Ja, dat is echt zo. Pepernoot, tai tai, chocola. Pepernoot, tai tai. Pepernoot, tai tai. Jullie ervan? Ja, ik vind het wel leuk. Vooral voor de snoep. Ja. Hebben jullie al veel gekregen? Ja. Soms niet. Soms kregen sommigen een hele handvol en ik 1 pepernoot. Maar jij hebt wel al pepernoten gehad dus? Een paar. Ja, oké. En hebben jullie het wel naar jullie zin dan? Ik hoef geen computer, ik hoef geen tv. Wat vind je ervan? Ja, dat is wel heel erg leuk eigenlijk. Ik vind het hartstikke leuk dat al die kindertjes zijn gekomen. Al die kindertjes zijn gekomen, alleen voor die lieve Sinterklaas. En heb je al veel pepernoten moeten uitdelen? Ja, oh, ik ben helemaal moe van. Ja, echt. Ja, en nou, mijn pepernotenzak is leeg. Dus ik moet terug naar Bakkerspiet. Dus ja. En dat ga je wel doen zeker? Ja, tuurlijk. Al die lieve kindertjes, die verdienen toch pepernootjes. Ben ik al tevreden. Pepernoot, tai tai, chocola. Sint kom snel of ik word gek. Sint kom snel, ik heb zo'n trek. Wat vindt u van het Sinterklaasfeest? Leuk, hartstikke leuk. Al veel pepernoten uitgedeeld? Heel veel pepernoten uitgedeeld. Bergen. Oh. Bergen? Ja, echt heel veel. Pepernoot, tai tai, chocola. Wat vond u dan precies van het Sinterklaasfeest? Heel leuk. En heb je ook een vraag aan Sinterklaas gesteld? Nee, Waarom niet? dat ik er niet wou. Had je geen vraag te stellen? Ik had wel een vraag, maar iedereen die had die al gesteld. Dus ik kon geen vraag meer stellen. En wat was de vraag dan? Hoe we binnenkwamen. Hoe ze het Als ze binnen... geen schoorsteen hadden. Heb jij een schoorsteen in je huis? Dat weet ik niet. Pepernoot, tai tai, chocola. Chocola, la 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 la. Chocola, la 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 la. Chocola, la la la. Wat vind je nou precies van het Sinterklaasfeest? Ik vind het eigenlijk wel leuk. En heb jij veel pepernoten? Ja, maar er zat eigenlijk een gat in mijn zak, dus alles viel er eigenlijk uit. Chocola, la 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 la. Chocola, la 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 la. Chocola, la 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 la. Chocola. Pepernoot. Bedankt voor het kijken en allemaal jullie schoenzaten vanavond hè. Doei!